kijk je bij toe heitelen. Zij, wat je bij toe pijkelen. Zo afvangelen pijn op pijn in pijn op poos. En dan gooi je ze pijnpillen. Ha, kijk je bij toe. Nee, wacht. Ik zal verstaan, nee. Hoe kan mensen die muziek luisteren, maar dit is mijn type. Dit is mijn type beat muziek, dit niet. Ik voel die vibe, ik support ons Afrikaans muziek, maar hoe kan zeggen, hij te willen, maar ik heet die niet. Maar als niet, dit is mijn type beat, dit niet. Laatste ding, jullie weet moest Die man zei, je kat is crazy. Ik weet ook hoe het zo glad is. Ik weet ook hoe het zo glad die voer is. Om mijn sympathie weg te steken. Hij zei, marble is weg te steken. Ik weet. Nou waar is met ons allemaal komen. Alle guys gaan naar bij stage komen. Die sympathie. Hij zegt zo in zijn 20s, late 20s, 27 of 35. Ik weet niet. Je moet komen voor mij niet. Ik zei het facts. Als hij het. Het is painful, weet je, is waar. Ik zei, nee. Kan je toch goed op je internet voor zien, niet? Maar waar is man, hoe praat die man? Zij, wat je bij toe pijkelen. Zo afvangelen pijn op pijn in pijn op poos. En dan gooi je ze pijnpillen. Ha, kijk je bij toe heitelen. Zij, wat je bij toe pijkelen.